Welkom bij de 111e Freulenpartij. De keertpartij van de jongens van Fjitjen ont 16 hier. In de komende jaloeren praten wij jou helemaal bij over deze Freuleneditie. En bloed erbij wat er gebeurt genoeg. Tomorrow way too far away, and we can get back yesterday. But we young right now, we got right now, so get up right now, 'cause all we got is right now. Tomorrow way too far away, and we can get back yesterday. But we young right now, we got right now, so get up right now, 'cause all we got is right now. Vlinier wie de winnaar van de Freule het parcours van Frensjer. Christian de Haan. Oh, die bal gaat kweer. Die bal gaat kweer. Nee, die gaat net kweer. Die gaat boppen. Die gaat boppen. Ja, ja. De 100e Freulenpartij. Op 8 augustus 2012. Wat zoals verwachten. Een prooi voor Frensjer. Dat wie doe de grote favoriet en die rol maken ze hiendal weer. Dit hier is dan het één grote favoriet, maar meerdere kanshebbers. Beltsum woon al de weekend de laatste twee partijen van de Freule, wilst Dronriep dit hier de Nederlandse titel pakte. Maar er binnen van zelfs meer patoeren maar allier zijn eigen verhaal. Zij is er het verhaal van Grauw, maar deze Charmant Daal, die het Nederlands kampioen badminton is, maar ik aardig keert zich in. Grauw had liek wel zijn pittige tegenstander in de eerste omloop, Hayem Feinsem, maar onder oren Laas Pieter van Straten. En misschien herken je die namen nog wel. In mei is hij namelijk in de finale van de Boenspartij. Doe de Jerre Machine Heid. En diezelfde Heid is nou de coach. Meneer Straten, goeiedag. Goeie. Wil dat wel wat nou? Nou, jou net op het veld in Maaierzoon. Ja, hoor je. Ja? Ja, ken je dit wel zonder jou? Ja. Oh, oké. Hoe gaat het nou? Ja, we staan op dit moment aan een goede kant. We staan het spel voor. Ja. Misschien zo ja. Maar ja. Wel een outsider zie je toch? Ja. Ja. Maar grauw ik. Dus ja. Oké. Maar het is net vreemd om nou weer het te zien. Daar ben je al gauw aan gewend. Ja. Nou, succes. Dank je. En het gaat goed met Hayem Feinsem, want ze winnen en we zorgen ze letten waarom op het Haardveld. Een van de beste jongenskeerters op dit stuit is Erwin Sielstra. Sterker nog, hij had dit hier over partijen woen. Hij had likwels pech, want hij komt uit Jester Littens. Dat is net lullig bedoeld, maar hij had de pech dat er op dit stuit net zo volle goede jongenskeerters uit Jester Littens komen. En dus doch ze het joert maar zijn twaan. In het keer zijn maatje te groot, maar we doen ons best. Hè? Hij is een zoon die alles een beetje wint. En dan die afdeling, dat is wel palen, hè? Ja, dat is ik jammer, maar ja, dat kruismatje dragen wij in zo'n lied dwarp ben je, no? Kun je net van Wij zijn blij dat hij er is. Ja. Was hier helemaal net staan. Maar draai om in, deze bal gaat boeten en de size, het kan wel. Tuurlijk, wie houden moet ik niet op. Hoe 4 keer kom je in je initiële succes, maar als je twaan in dit geval? Ja, jij hebt de oren al horen, Ja. Ik kreeg wel keertzak voor Sjoen. Ja. Hoe 4 keer komen? Ja, we moeten eerst deze ronde maar hebben. Maar we dan maar verder op het Duits, ja. Sorry ma'am, maar je bent correct wat te negatief. Want van 3 om 1 efter 10 minuten keer wordt het 4 voor 3 voor. En winnen ze uiteindelijk maar geen size. Ja, de vierde dan toch nog 3 om 1. Ah, daar ben je mee geweldig. Ja, geweldig, hè? 3 om 1 zijn er niet meer. Ja, Maar... nee, geweldig. We hebben zo wat kregen, dus ja, dat ben cadeautjes. Nou, dat ben keerste ik. Ja. Ze keerst alle 2 Oké, en we goed. houden op je dwingend aan. Vind Maar ik. zag je het net, dat klinkt zwetserig. Nee, we gaan rustig verder. Grutske mem. Jimmick? Ja, natuurlijk. Maar dat wie ik al. Nou, succes joh dan nog. Ja, Jimmick. Finale. Nee, joh, net zo goed. Daar kan nog heel lang werden. Positief beginnen toch weer. Ja. Rustig trok in, hè? Dat is het ermee. Jester Littens komt ik onder de tweede omloop, maar daarin verliezen ze met 4 voor 3 van Stiens. Een ora outsider youth is het parcours van Sint-Jabik. En ze hebben een prima coach, Rutmer van der Meer, oud PC-winnaar. Rutmer van der Meer als coach.
Hey. Dat ik dit nog mijn maatje maak. Oh ja, ze hier mij vragen en dat... Ja. Ja, ik heb eigenlijk gelijk ja zijn, maar ik Ja, zeg hè? Ja, hè? het is gewoon, ja, het is hartstikke leuk. Hey, Eerste keer? Eerste keer? Nee, ik ben steunlijk mooi geweest. Oké. En ja, hey, ken ik weer wat rond wat. Ja. Hey, de meeste ben ik altijd voor mij voor het West. Ja. Mooi voor het West en nou kijk ik weer wat rond wat. Dat is gewoon hartstikke leuk. Maar hoe bist je als coach, vreeg ik me jou? Nou kijk, zo is heel rustig, Roelof. Nee, ik ben... Echt? Oh. Nou ja, je shirts om bepaalde dingen. Je hebt ook altijd coach aan. En nou zie ik wel dingen van... ja, ik krijg een oorstingen of nou, wat onwijzingen, ja. Maar voor de rest ben ik wel vrij, ja, gewoon rustig blijven. Jij bent zo, ja, oké. Nou, zo plezier. Dank je wel. Ja. Hij zei dat hij rustig is als coach, Rutmer. Nou, in de auto was hij niet rustig hoor. Nee, hij reed wat te hard. Hij was wat aan de lade kant, net zoals altijd, vanzelf. Dus, Ja, hij had wat nu het polsloosje. Ik weet niet, die won net, maar dat klopt niet. Meteen in de eerste Achterhoek nog. Ja, maar dat hindert niks. Hij het laatste eerst maar pakken. Okay. Maar het is goed dat jou ernaast zit, begrijp ik wel. Ja, ik denk het ook wel, want hij begint nog wat te trillen. Dus, maar het komt wel goed. Het parcours van Rutmer van der Meer, Sint-Jabik, komt maar 3 eerst nacht in Weidem, maar wint uiteindelijk dan toch nog de partij, maar 4 weersken gelijk, 6 gelijk. Ze komen in de tweede omloop en die winnen ze. En in de derde omloop treffen ze uiteindelijk een van de grote favorieten, Belsum. Sillijster van Sint-Jabik. Ja. Wat is die bal? Nee, de bal is op Beline. Karmaster jouw de bal moeten. Nee, jouw de bal in. Jouw de bal in. Ja, wie is er binnen daar? En daar mooi Git Sint-Jabik. Brutaal mooi. Onderlering mooi 5 om het rijden. Partij André van Dellen van Belsum. Achterin. Die bal heel heeg. Git hij naar de kweer. Ja, die gaat oer de kweer. En dat betekent dat Belsum kans had om weer om te komen in de partij. Steen maar 4 met rijden achter, maar het wordt nou 6-2. Ah, nou is hij wel goed op tijd. Steeds in haar jocht. En slacht de bal, bobber alles in. Remco Schipper van Sint-Jabik. Ze horen beet in het eerst. Nog wel 6 jouwer in het vallen van het betoel van Belsum. Hoppatee. André van Dellen. Bal achterin weer. Dan kan er nog geroutineerd worden. Zodat we een keerskreepje staan voor 6 jouwer in het vallen van Belsum. Maar wel de 4 om het rijden nog altijd van Sint-Jabik. En wint Sint-Jabik deze keer te behouden. Brengt de bal achterin. En markeert worden, dat kende er net. Nee. Belsum biedt hem in de partij en komt weer rond naar 4 om 4. Gideon Swanson dan voorin. En dan kan de keer worden. Ja, Leicester en Leuten die keer van die bal. Twa net al te dikke keertsen en een 4-2 voorsprong van het bedoel van Sint-Jabik. Dit kan wel eens kiele worden voor het bedoel van Belsum. Ja, dan is de keer zo bij. En zet Sint-Jabik het betoer van Belsum op de D. Want het is 4 om 4 en 6-2. Dan is het nou Patrick Nauta. Bal achterin, die wordt te laat rekken. Dan zit die bal weer. Houdt Belsum nog even beet. 6-4. Wit André van Dellen zien Petoer Belsum in de strijd te horen. Komt de bal achterin. Hij is best op, is de 4 op. Nee, is een zitbal. Jongen, dan hij de senior wel aardig hier bedwang. Had je dat door op een 7-jaar even staan. Had je op het eerste in. Trouw je de bal zien de kweer on. En dan mooi de directe winst. 4 om 4, 6 gelijk. Daar is die poer best opsluitende bal. Zit ik nog wel een hele meter. Van Dellen. Nou brengt de bal boeten. En daarmee is het eind van de vreugde van 2013 van het betoer van Belsum. Zij sneuvelen op de treddelist. Verrassend terug het betoer van Sint-Jabik.
Belsum verliest bij 4-4 en 6 gelijk. Ik op de treddelist een spannende partij tussen Frencher en Weensum. Het zit 4 weersen gelijk, maar dan een opmerkelijk incident. En dan een botsing tussen de achterijzer van Weensum en Silstra van het bedoel van Jijs de Littens die 2 perken verder keert. Dat komt heel ongelukkig uit. Net alleen nog omdat het Frans ziet, maar Weensum 4 weersen gelijk zit. Het is natuurlijk een hele sneu ongemak. Maar van Jijs de Littens probeert hem veromslaan de bal weer om te slaan. En dan gebeurt het. Vlucht hem in de zijde. Dan denk je van dat valt daar. Wordt net maar de holle rekken. Maar dokter Nijman is erbij van de Vreulendokter. Show het nog eens een keer. Precies die bal nog maar de stuit te pakken. Ja, dan krijgt er een par op het borst. Misschien even de zieken kwijt. De Wezenmer kan uiteindelijk oplapen worden. Maar hij kan net voorkomen dat zijn parcours de wedstrijd verliest. Maar ik Frencher komt net zonder keer terug de partij. De tweede keer op die 6-2 achterstand. Brengt hem achterin. Ja, die bal wordt best rekken. Ja. En dat betekent dat Weensum op het treddelist draait. Maar er is een blessure bij de achterijzer van Frencher. Die verdraait zijn knibbel. Jongen, dat ziet er helemaal niet goed uit. Hij raast het uit. En dan zal dokter Nijman weer komen matten. Ja, Leijzinga is alweer onderwijs, de fysiotherapeut. Hij vergeet van de pine, pakt hem mooi de keertswol en de winst van zijn parcours. Maar schiet als je knibbel volslijn verdraaid te hebben. Hier nog eens die slag. Ja, het zit erin. En raast het voort uit. Dit ziet er net goed uit. Maar de bedoel van Frans gaat wel naar de vierde list. De laatste partij die we dan van de treddelist uitpikken is die tussen favoriet Dronriep en outsider Hayem Feisem. De winnaar komt met een steentnoemer Vottendaleks in de hele finale. Favoriet Dronriep komt al vlug op een vastsprong. De bal, Boppe, budget, 6-2 en daarmee is dit de bedoel van Hayem Feisem op de D. Dronriep is de favoriet van deze vreulen. Ze waren Nederlands kampioen bij deze jongenscategorie. Mooi als Grutte animator, de man die de bal had. Wie het Bada. Van Dronriep. Brengt de bal achterin. Oh, dan wordt die bal op Poelbest rekken. Nee, de keert voorbij. Ja. Hij en Voice bleef nog. Het is Lars Pieter van Straten die de keert voorbij slaat. En dan mooi 6-4. Op achterin. Lars Pieter van Straten geeft die bal heel heen. Geeft die bal naar de geweer. Nee, die blind binnen. En dan kan er nog Rutte niet worden. En dan wordt het net keert. En dan mooi. Geeft de partij een beetje slemielig uit. Maar is het Dronriep wat ik favoriet is waar deze vreulen. De pleert waar de vierde list. Dronriep gaat dus naar de hele finale. Waarvoor Frencher en Sint-Japik haar die vorig pleetsen. De laatste hele finalist komt uit de partij tussen Stiens en Wietmassem. Bal achterin bij Jordi. Oh, die pakt er best, ja. Die pakt er heel best. En daar mooi stiet het parcours van Wietmassem op de D. 4 is het en 6-4 voor het parcours van Stiens. Door deze prachtige bopperslag die hier in de maak is van Kevin Jordi Hiemstra. Kroept goed onder die bal. En dan rekt hem dan ik poer best. En dan zal Kevin Jordi Hiemstra deze bal zelfs opslaan. Net al te dikke keerts. Hij is best op en dan wordt er skepje die bal kweer van Wietmassem. En dat betekent dat naar de hele finale te gaan het parcours van Stiens. De eerste hele finale gaat tussen Dronriep en Frencher. Bij het laatstnemende parcours is Marco de Groot weer opkalfateren naar de blessure die hij oproept in de vorige omloop. Het is een leak-opgaande partij. Alles is leak-wicht. 3 is de leak, 4 gelijk. En is het Marco de Groot die de bal bij Wie het Baden brengt. Ah, die rekken het nou wel goed. Het Wie een dikke keer, dus hij moest er ook in. En om 4 uur en 44 seconden de roer slaat hij de bal bobber alles in. En neemt Dronriep een 6-4 voorsprong. 6-4
Zo Riep dan bemachtigd wezen om voor dadelijk weer een bootje uit erin. Dan komt er voorin. En dan mist Sander Kingma de veromslooiende bal van Dennis Venema. Hij maakt het eerste bril eens eventjes doen. Nou ja, ik denk dat je net in het voordeel bent als je bril dragen binnen met dit waar. Nee, dat is zeker een nadeel. Want het ruimt nog hield die mommels. Nou, zoals gelijk, het is natuurlijk ook wel even handig om dan de bril te schieten. Maar als je dan mat Marco de Groot even langer wacht zie. En dan brengt de bal dan ik boeten het perk. Ja, ik beriep dat ik net, als je dan onder de opslag steren, dat je dan zelf van die bal steen op de piel. Gooi die even naar je Mata, geen een blokje om. Want hoe langer dat je wacht je Mata als opslager, hoe vaker dat je het perk missen. Maar dat ook het Riep nou mooi twaspul om te eerst de leiding met om. Fjouwer om het rijden dus voor het Riep. En 6 fjouwer. Marco de Groot van Frenscher. Brengt hem 18, mooie bal van wie het baden. Ja, dankjewel. En het is nou 4 om het rijden. Van de Riep, het wordt nog een heel dreig verhaal. Dan komt Sieber op langs van mooie platte bal. Idoekje. Nou, nee, wordt die uitje, wat zal die karmaster, want die weet het net zeker. Dat is gewoon een beweging. Hij houdt hem in. Hij houdt hem nou nog in. Ja. Dat betekent dat de 6 naar het vertoer van de Riep gaat. 4 om het rijden, 6-2. Marco de Groot is het er net mee eens. Die ziet die bal boeten, maar nevens mij twijfelen de karmaster ik, want het duurde heel lang. Maar kan het niet misschien zijn. Oppeline. Ja, volgens mij is hij eruit. Oppeline. Ja, dan hingen de punten van Frensje wijzen, man. Maar het is oors. Ja, we hebben al vaker sneuwe beslissingen gezien in hele finales. Maar er zal wie het Bada net om jellen. Hij weet dat er nog een keer sluit. Wil ze het blokje weer ophellen waar. Ah, die bal zit erin. Hij zoekt hem voor Jan Marco. Maar de karmaster weet wiest. Nou ben daar. Daarmee is het bedoel van Ron Riep. Het eerste bedoel wat hem pleert voor de finale. En winnen zij van Frenscher mooi 4 van het rijden en 6-2. Gaan wij direct oer naar de oren hele finale die het dwaande is. En dat is de partij tussen Stiers en Sint-Jabek. Het is Gideon Swanson die van Sint-Jabek de opslag op dit tijd verzorgt. Brengt hem voorin. Dat is een goed plak. Maar dan wordt die bal Bobbersloin. Terug Gerrit Winkel. En neemt, denk ik, Stiers definitief afscheid van Sint-Jabek. Want zij pakken de 4 woordjes door deze bopperslag van Gerrit Winkel. 4 voor met 2, 4 voor Stiers. Kevin Jorrie Hiemstra. Voor hier bij Swanson. Gideon Swanson slaat die bal op. Hè. En dan roept er even het publiek. Kom maar. Fjouwer gelijk. Mooi kwart tikje van Swanson. En de bal boppen. Ik denk dat de bal achterin bedoeld weer. Maar de eerste maar even uitgelezen. Hij houdt hem weer, Gideon. En dan is het retourneren net goed, zo ik zeggen, van Gerrit Winkel. Want die slacht de bal kweeën. En dan pakt Sint-Jabek nog de 6. Je ziet toch echt de opslagen in Gerrit Winkel naar voren komen. Hè? De timing net goed. Let hem te 4 zakje daar terug slaat hem kwijt. Want dit hier natuurlijk net goed. Nee. Nou achterin. En dan kan er zoals gelijk maken worden. Ja, dat kan er. En dan weet je waar de Matimo mooi is. Hè? Ja, zonder te redden maat, dan kun je het niet redden. En dit zijn toch hele belangrijke punten die hij scoort. Dat is van een balkeerder die er ook niks te doen had. Heel goed. Op het moment dat je de wijze matten er ik binnen. Ik zou zeggen, maar dit waren aan Henk gaat scoren hand. Ja. Hij hoorde gelukkig net zijn 4 te slaan. Hij weer dicht met het perk. 6 gelijk.
En daarmee staat het parcours van Sint-Jabek nou officieel op de D. Kevin Jordi brengt die bal achterin en dan is het de bobbeslag. En zo wordt het verblijf op de vreugde van Sint-Jabek nog even verlengd. Achterin bij Remco Skiphoff. Ja, dan wordt het goed met Veromlooien. Ja, poer best Veromsloin terug. Gerrit Winkel. Bekeken dochter dat. Net wilde omslaan. Had het tijd om bij die bal te komen. Taxeert. En luidt hem dan kreeg door de hoeken weer om in het perk. En daarmee is het 6-4 geworden. Mooi Sint-Jabek naar de stuit. En ze weten dat ze op de eerste en dat het niks meer lijkt. En de keerts is net al te dik. Luidt nog van de middenlijnen. En het is Gideon Swanson van Sint-Jabek die het opslaat. Brengt de bal achterin. Oh, dan wordt die bal kweerslijn. Ja, wordt kweerslijn. En dan biedt Sint-Jabek hem nog bij VS in het eerst. Wordt het rond deze kweerslag. Toch Kevin Jordi Hiemstra. 6 gelijk. 4 van het rijden. 6 gelijk. Gideon Swanson van Sint-Jabek. Brengt de bal plat. Gerrit Winkel met uitslag en dan Swanson niet veromslaagt. Maar het is toch weer Gerrit Winkel die de handen nog achter die bal krijgen kan. Zodat er een lietskeers goed wil, want oors hier het al 4 van jou West. Hij is goed op hier, van het lichaam van Gerrit Winkel. En die kan hem dan nog krek keren. Hij is formidabel opslaan. En een geweldig terugdoen van hem. Gerrit Winkel die de bal opslaan wil. Zowel Enze Riemstra als Kevin Jordi Hiemstra binnen verkeerd kropen. Op deze 4 van het rijden en 6 gelijk. Dat hele liedje keertje mat te pakken werden van Sint-Jabek. Dan zou het 4 van 4 worden. Maar Gerrit Winkel zal er ook zo denken. Brengt die bal. Oh, boet in het werk. Ja. Ja, hij moest ik wat bezieken. Hij hier voorin ik niks te zieken. Die stond ik haast op Aline. Maar goed, zij is weer helemaal een partij. Zij is weer partij. Zou jou hier een kans, of dit zie je de Sint-Jabek totaal geen kans meer daar. Toch rent Stiens weer uit naar een 6-4 vastsprong. En steekt Sint-Jabek voor de tweede keer op de D. Op een Kevin Jordi Hiemstra. Bal is weer in en weer achterin. En nu is hij op 10, maar dan kan Gerrit Winkel omkomen. Oh, die rekt het met goed. Dan is Gideon met een plakje. Liek in de bek bij Gideon Swanson. En die profiteert ervoor van terug de bal boven te slaan. Ja, het is zeker de snelste man van het veld hier, hè? Kevin Jordi Hiemstra achterin weer. Ja, nog het er weer succes. Op die 6 gelijk presteert het om de bal achterin te gaan bij Remco Skiphoff van Sint-Jabek. En die weet er net een keertje van de match in dat bezit dat het parcours van Stiens naar de finale gaat. Ze winnen mooi 4 van 4 en 6 gelijk van Sint-Jabek. En dan krijgen wij Azen de finale van Dronriep. Sint Stiens. En daar is het applaus. Nou, het Fries volkslied. Wat bij mij haast klonk hier op een koptelefoon als een kanon. Maar dat is het nooit naar bedoeld. Zo is het ik net kreun. Maar het kwam al wat achter me gewoon. Maar dat zal Griff mooi de microfoon te maken hebben. Het tekent met Jon dat wij losgaan mooi de finale. Het is Wietbada van Dronriep die de eerste bal opslacht. Brengt hij achterin bij Gerrit Winkel. En die begint er maar eens mooi een bobbeslag. Dat betekent dat Stiers de eerste punten in deze finale onder de Telegraaf krijgt. Zij komen voor, mooi skin 2.
Wietbaden, hij zal het webbeziekje. Brengt hem achterin bij Gerrit Winkel. Nou, dan krijgt hij weer Wietbaden. En nou luidt hem naar de hoek daar. En nou luidt hem goed naar de hoek. Het bal gaat er weer in. Daarmee pakt hij van Ron Riep toch nog het eerst. Bal weer net goed uitslaan terug Gerrit Winkel. En dan is het de uitslagbal van Gerrit Winkel die terug uitgeeft. Geen lengte had. En Wietbaden kan hem opwassen en die zocht goed. En luidt hem dan terug de hoekendel. Terug langzaam over die perkeline heen. Ja, toch knap van Wiert. Ja. Spullen gelijk. Kevin Jordi Hiemstra. Voor hier bij Sander King, maar gaat weg weer. Ja, gaat weg weer. Hij begint zijn beter eruit zien, maar tenminste wat de lengte onbelangrijk. Nou ja, goed. Als die bal ben op zich wel aardig opslaan. Maar ja, ik vind net dat hij heel slim bezig is. Want het is een size 2. Hij heeft een hele goede, sterke, verbeterde opslager bij hem. Dus die zoekt dat vertrouwen aan Jan Wolle. En dus maar een keertje motie. Krijgt er nog een keer de kans. Nee, hè. Gosje mijne, wat een best opslaande bal van Kevin Jordi Hiemstra. En zak komt Stiens toch maar even zien waarom van een size 2 tot een size gelijk. En dan mogen we nog maar zien met het bordje hier in Git. Nog eens die opslagbal van Kevin Jordi Hiemstra. Op een linkerhoofd van Sander King, maar die denkt dan mat mijn maat achter iemand maar redden. Die rent er net omheen en beziekt het allemaal links. En dat misleidt het. Size gelijk. Zoals juist maar weer dat er een slag komt die er eigenlijk net wezen moeten hier. Je een keer slaan en dan komen ze geslagen erin. Maar Sander King maar sloeg daarvoor kweeën. En dat jij het ik met spul. Kevin Jordi Hiemstra. Hij is weer in. En dan hebben Sander King maar nog in de trottenhoek. En nu is hij boven. Ja, ja. Op een beslissend moment. En dat zal hem deugd man. Dat zal er blied maar wezen. Hij bezorgt het Ron Riep de voorsprong. Het is 3-2. Nog eens een keer. Sander Kingma. Bal het gangen nog om boven te halen. En kan net meer keerd worden. En nu is het 3-2 voor Ron Riep. En de 6-2 voorin bij Gerrit Winkel. Die mag het er een keer van. Zodat ze nooit de stuiter kennen. Net al de dikke keers. Hoogd voor Ron Riep. Geen zwierigheden op de levering. Kevin Jordi. Ah, best opstaan hier. Correct door het Lindsay. Daar kan Sander King maar niet mooi. Hij houdt zijn parcours nog in de race. Komen we om tot 6-4. Best opslaande bal. En het valt me op dat het net in zijn bot stuitert. Kevin Jordi Hiemstra. Nou voorin op Sander Kingma. En dan heeft hij er even goed bij. Hè. Ja. En dan mooi 4 bordjes onder de Telegraaf. 2 spul om het spul. Op die wichtige stand van Soisgelijk. Wit Stiens nog een keer om te klampen. En we rond te komen tot 4 om het draaien. Of rint het parcours van de Ron Riep naar de 4 van 2. Kevin Jordi Hiemstra. Bal is in. Dat is al heel wichtig. En dan hebben we die schrapen. Net schrapen, maar hebben we 2 slijn. Onderhoofd er nog Wietbaden. Maar alle credits gaan in dit geval naar Kevin Jordi Hiemstra van Stiens. Want wat we deze poer best op Soisgelijk. Ja, Kevin Jordi zit al even maar de bal. Moest lang wachten. Hij is goed op. Hij is goed op. Hij is heel goed op. Ja, dan moeten we toch Stiens nou aan dat ze verscorend beet houden. Er in Leeuwen blijven. En daarmee is het 6 gelijk worden. 4 om het draaien en 6 gelijk. Wit Kevin Jordi Hiemstra nog zo'n toverbal naar het perk te brengen. Brengt hij die bal, die is goed voor Sander Kingma. Die is goed voor Sander Kingma. Ja, die is boppen. En dan moeten we nu wel sissen dat het 4 om het draaien worden is. Voor het bedoel van Ron Riep dat Sander Kingma op 12 scorend wichtige momenten die bal boppen slaat. Namelijk, hij doet het 2 keer op 6 gelijk. 4-2. Die is heeg en dan slaat Sander King met de bal kwijt. Werd direct de meest voor Gerrit Winkler. En ondersteunen we op dit stuit de punten maken voor Stiens. Dan is het Wietbaden die het wat doorzien gedacht net. Een keert bij de middellijnen. Brengt hem boeten het perk. Ja. Daarmee is Stiens
We hebben erom in de partij. De oorsluiting is daar, 4-4. Het is Gerrit Winkel die het muziekje maar deze laatste keer te behouden. En hij brengt hem achterin weer. Wel heel mooi, hè? Wel een hele mooie bal. Ja, daar zie je echt het toekiet van Wiert Baden en waarom, hè? Hij prakasseert er net door om die bal aan Giesel mooi te gaan. Hij weet dat die hoeken vrij is. En dan looit een mooi del. Want dat Kevin Jordi Desti en hier wat oordier. Het is Skirresois wat het bedoel van Droriep in deze finale. Zij heb ik de 4-4 voor. Nog eventjes wat uitlis van de coach. Sander Kingma staat weer te plak in het perk. Voorin. En het is Kevin Jordi Hiemstra. Die het nog even een keer succes wensen we terug. Gerrit Winkel. Want het is een ondankbare taak om op 4 om het fjouwer achter en Skirresois achter op te slaan. Hij brengt de bal achterin bij Wietbaden. Die maakt het er gebroek van om dat hele lietse keertje te pakken. En dan is de 100 al om de vreulen. 2000 trekje een prooi worden van het parcours wat van tevoren ik de favoriet weer. Eerst al Nederlands kampioen waar toch de moespartij te winnen. En nu hier de vreulen, de wisselprijs, de zomere Villa mooi nooit doorriep te hebben. En Stiers is de verliezer, maar degelijk keert en zijn mooie grutskwijs op het tweede plak. Ja, het hele week, ja, je begint alleen winnen en zo, game met ik win. Ik zei, ja, ik win, ik zie wel. En wij het doen. Ja, mooi degelijkheid. Degelijkheid, ja. Geen bal uit. Weinig tot niks. En dan is de motor van het parcours, ja, dan mag ik eerlijk zeggen van voortreffelijk. Ja? Nou, dank u wel. Bedankt. Tuurlijk, wij weten dat we ze herkennen. We hebben een keer van hun doen en hun een keer van u doen. En het ben altijd zo'n staande rest. En je weet dat je nog kan wagen binnen. En dan is maar kijken welke kant opvalt. En dit keer weet hun kant. Maar wat winnen ze tooi? Ze zijn hier tooi. Ze zijn weer hartstikke goed. Heel vaak op zoals gelijk. Ja. Nou ja, dit is hem, de vreulen winnen. Dit is hem, ja. We kennen net met de hand, dus dit is de laatste keer. Dan mag het wel. Hartstikke top. Lokwezen. Ja, hartstikke bedankt. Dankjewel.